Zo, goeiedag iedereen. Ik ga nu terug vertrekken van Gent-Dampoort. Het treinstation naar het Klingspoor grenszone met Hulst.
Zo, ik ben momenteel hier op de Antwerpse Steenweg. Ja, de verkeerslichten zijn ook niet gunstig op het gebied van het fietsen. Ik ben er iedere keer voor.
Suikerstraat. Sla linksaf naar de Suikerstraat. Over 200 meter sla linksaf naar de Hospiestraat. Sla linksaf naar de Hospiestraat en sla rechtsaf naar de Hoekhoofdstraat. Sla rechtsaf naar de Hoekhoofdstraat. Over 200 meter sla rechtsaf. Ja, staat hier ook aangeduid, Nederland Hulst. Sla rechtsaf. Blijf 6 kilometer doorrijden. Ja, hier heb ik een F van de fietssnelwegen.be, dus F-route, maar geen bijkomstige cijfer. Dus hier terug die F-route. Ja, hallo.
Hier ben ik aan de locatie Klein Sinaï Stekene, maar blijkbaar wegomleiding, dus jammer. Ik ga even dus de omleiding moeten doen. Sla rechtsaf naar de Koebrugstraat en sla linksaf. Sla linksaf. Blijf 3 kilometer doorrijden. Voilà, hier heb ik de goede aanduiding F41 Stekene. 5 kilometer, Antwerpen 29. Zo, hier ook het volledige bord. Bestemming Antwerpen 29 kilometer. Ja, de andere kant Zaalzaten 15. Er is ook de mogelijkheid dan verder naar de F411 voor Hulst. Hè. Even kijken nog.
geloof, soms is het een keer zo dat de GPS zegt naar links en rechts, maar ondertussen kan je vaak ook wel blijven op die fietssnelweg, maar is het nog niet aangepast digitaal. Hè. Over 300 meter, flauwe bocht naar rechts naar de Dragelstraat. Flauwe bocht naar rechts naar de Dragelstraat. Over 500 meter, recht vervolgen naar de spoorwegregel. Over 400 meter, recht vervolgen naar de blauwe regel.
linksaf naar de Stationsstraat, de N403 en sla rechtsaf naar de Malperteslaan. Zo, hier het overgangspunt, dus ik ga verder via de F41 en dan straks de F411. Flauwe bocht naar links naar de Spoorzaten. Blijf 2 kilometer doorrijden op de Spoorzaten.
Zo, hier ben ik aan het kruispunt, dus de F411 links tot de Klingen nog 4 kilometer en dus de rechterkant naar Sint-Niklaas. Nog even in beeld. Dus de route dat iedereen kent die mij volgt, dus de bekende route hier F411. Hulst 7,7. Over 600 meter sla linksaf naar de Kluizendijkstraat. Zo, terug even een pauze. Ik ben net onder de E34, dus richting Zelzate of de andere kant Antwerpen.